De overheid is verantwoordelijk voor de zorg voor volwassenen en jeugdigen die een vrijheidsbeneming ondergaan. Deze mensen bevinden zich gedurende deze periode in een afhankelijke positie. Daarom hebben ze extra bescherming nodig tegen vergaande inbreuken op hun rechten. De Raad voor Strafrechtstoepassing en Jeugdbescherming is de onafhankelijke instantie die daarop toeziet. De Raad voor de Strafrechtstoepassing en Jeugdbescherming is een onafhankelijke toezichthouder op de tenuitvoerlegging van straffen en maatregelen door de overheid. De overheid voert die straffen uit, gevangenisdirecteuren doen dat, allerlei instellingen doen dat. Maar het is goed dat er ook nog een soort waakhond is die kijkt of dat wel zorgvuldig en fatsoenlijk gebeurt. Die raad die bestaat uit zo ongeveer 60 leden en is verdeeld in een drietal secties. Een sectie voor jeugd, een sectie voor TBS en een sectie voor gevangeniswezen. Nou, de raad is heel divers van samenstelling. Er zitten allerlei soorten mensen in die ook maar iets te maken kunnen hebben met strafrecht en de uitvoering en toepassing daarvan. Dat zijn psychiaters bijvoorbeeld, die heel veel kennis hebben van het gedrag van mensen. Er zitten burgemeesters bij die veel te maken hebben met de uitvoering en met het beleid daaromheen. Er zitten politiecommissarissen in, rechters, kinderrechters, advocaten, wetenschappers, beleidsmakers, mensen uit de praktijk. Het is een heel divers gezelschap. De Raad heeft 2 taken. Adviseren over alles wat met beleid op het gebied van straffen en maatregelen te maken heeft. De tweede taak is het zijn van beroepsrechter. De Raad toetst beslissingen die zijn genomen over mensen die een straf of maatregel ondergaan. We doen 4000 rechtszaken per jaar en we adviseren tientallen keren de minister of de staatssecretaris van Veiligheid en Justitie over zijn voorgenomen beleid of over regelgeving. Nou, de Raad adviseert over onderwerpen als wat moet je met TBS'ers die uitbehandeld zijn, longstay, moet je die eindeloos binnenhouden. De Raad adviseert over levenslang gestraften, wat moet je daarmee doen? De Raad adviseert over een nieuwe vorm van strafrecht voor adolescenten. En de Raad adviseert over de enkelbandjes. Het gaat om gevangenissen, jeugdinrichtingen en TBS-klinieken. De RSJ ziet er als onafhankelijke instantie op toe dat de overheid de sancties correct en volgens de beginselen van goede bejegening uitvoert. Ook op het terrein van justitiële jeugdzorg adviseert de Raad en fungeert de Raad als beroepsrechter. Als je in aanraking komt met justitie en je krijgt een sanctie opgelegd, je komt bijvoorbeeld in een gevangenis of in een jeugdinrichting, dan kom je in een hele afhankelijke positie. Dan gaat het er wel om dat je rechtvaardig en fair beoordeeld wordt. Een gestrafte die vindt dat dit niet zo is, kan een klacht indienen en zo nodig in beroep gaan. Ingeslotenen kunnen klagen over straffen en maatregelen. Maatregelen zijn bijvoorbeeld in afzondering plaatsen. Over het weigeren van bezoek, over de toegang tot hun advocaat, over het al dan niet op de cel hebben van de PC en over nog heel veel andere dingen. Grote zaken zijn, je bent personeel aangevlogen en er wordt een strenge maatregel genomen. Je moet de hele dag, als je buiten de cel bent, geboeid lopen. Dat is heftig. Dat is een extra vrijheidsbeperking. Dat is groot. Maar op het moment dat je binnenkomt en je komt vrijdag binnen en je hebt niet de gelegenheid om bij de kantine een telefoonkaart te kopen of cheque, dan sta je het hele weekend droog op dat punt. Dat is kwetsbaar, daar moet je aan denken als inrichting. De missie van de Raad is er op toe te zien dat de overheid sancties correct uitvoert. En dan is het logisch om die missie ook in een aantal normen tot uitdrukking te brengen. En dat is in 9 beginselen tot uitdrukking gebracht.